Bouwbedrijf Dijkstra Draaisma maakt het bij een proefproject in Ljouwert 54 huurhuizen van woningbouwvereniging Elkien energie-neutraal. Uiteindelijk moet er zo'n 15.000 huizen van Elkien oppakt worden. In Drachten verbouwt Jorritsma Bouw een appartementencomplex van woningbouwvereniging Accolade met hetzelfde doel. Uiteindelijk wil Accolade 16.000 huizen naar 0 op de meter brengen. We hebben het zoeken dat we een keer door de daan binnen en er meer achter ons om suttelien. En we de getallen ook naar een niveau krijgen dat we schaalvoordeel willen organiseren. Ja, dat dit de waai is om Friesland in zijn energietransitie gewoon maximaal duurzaam te krijgen. De plannen binnen ambitieus. Maar bij beide projecten moet er yield bij. De nationale overheid steekt miljarden in energieopwekking zoals zonnepanelen en windmolen. Maar voor energiebesparing is nauwelijks yield beschikbaar. Energiebesparing zit bij het ministerie van Milieu, zeg maar, Infrastructuur en Milieu. En bij Milieu daar hebben ze gewoon wat minder yield te besteden dan bij het ministerie van Economische Zaken, waar de duurzame opwekking onder valt. Dus de windparken, geothermie, biomassa bijstook, de grote zonneparken. Daar gaan miljarden in, dit hier nog een miljard. En dat doet het ministerie van Economische Zaken. En daardoor blijft energiebesparing een beetje een onderscout bandje, totaal onterecht. Want als het werkgelegen niet heeft, dan zit het juist in de aanpak van de gebouwde omgeving. Zat het hier. De boer hoopt dat een nieuw kabinet voor een andere aanpak kiezen zal. Ik ben optimistisch, omdat die factor werkgelegenheid hier zo sterk onverbonden zit.